GGZ Friesland jocht dat het tal zwiere drinkers zo'n 2004 stadig gewoon toenaam is. Een persoon die een zwiere drinker is, krijgt die omschrijving van de GGZ net zomaar. Voor mannen is dat als ze 21 glazen alcohol in de week drinken of meer. En voor vrouwen 14 glazen alcohol in de week. Het tal ouderijn bij een alcoholprobleem neemt dus ta. Dat betekent wel net dat mensen met alcoholproblemen vaker helpziekje. Dat aantal is de laatste jaren juist aannaam. De GGZ had wel een idee waarom het hield meer ouderijn naar de fles griepen. Alcohol drinken is steeds gewoner worden. De ouderen van nou, dat binnen de jongeren van de jaren 60, 70, werd alcoholbroek steeds meer van iedereen waard. Dus dat verhoort in het hele levenspatroon. Daarnaast binnen de ouderen, die hebben nou een soort vrije tijd. Misschien ook wat meer te besteden, waardoor het alcoholbroek kan.